Zate Hermaniekes. Ja, Zate Hermaniekes concours. Een beetje beschonken Hermaniekes, Ja. zeg maar. Ja, zaad, zat. Zate, oh, zat. Omdat die altijd overal binnenvallen en die zeggen altijd zonder drank, geen klank en dat soort dingen. En eigenlijk zijn het dweilorkesten, maar dat mag je hier niet zeggen. Ja, precies, dat is het eigenlijk. Maar dat is weer leuk en beter ook met het Limburgs en zo. Vind je dat? Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. Wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk En gezellig. dit is trouwens wel vastelovend, hè. Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat die vlag. Oké, kom op, we gaan. Met bussen vol komen de muzikanten en hun aanhang naar het Hoes van Bree. 9 kapellen met namen als 9 Pils en Eine Sjoes of Rekt het niet, dan scheurt het wel, maken hun opwachting in deze wedstrijd die al sinds 1983 wordt georganiseerd. Dus dit is eigenlijk een soort kampioenschap. Ja, zeker. Zeker. Limburgs kampioenschap Zate Hermaniekes. Maar krijg je dan ook echt een bekert? Ja, Is het een zeker. serieuze wedstrijd? Het is wel serieus, maar ja, dit gaat allemaal helemaal nergens over natuurlijk. Maar het is natuurlijk wel leuk als je wint. Ik bedoel, die hebben zich helemaal kapot gerepeteerd. En het is gewoon een hele fijne, gezellige avond. Succes, hè? En de winnende club die mag organiseren. Dus Maasbree waarschijnlijk. Oh, zo werkt het ook. Het is eigenlijk hetzelfde als met het Eurovisie Songfestival. Ja, precies dat. Precies dat. Leuk. Welkom allemaal. Wat een pracht en te zien, de kleuren, de energie. Een geweldige ambiance voor een prachtig Limburg kampioenschap vanavond. Rekken niet de Scheurdewal, uit Zesteren. Ja, en dan de volgende kapel die naar boven gekomen is 9 Pils en Eine Sjoes uit Unikhuizen. Oké, dus we krijgen een voorstelfilmpje, een loting en ik zie dat er ook nog een 5-koppige jury aan te pas komt. Waar ga jij op letten? Ja, we hebben dat op papier liggen, dus we moeten dat gewoon invullen. Hebben ze een aardig thema? Sommigen komen met een actueel thema. Dus ook Heb je contact met het publiek of sta je daar op je blad te treuten zoals je dat bij je harmonie of fanfare doet? Of maak je inderdaad contact met de zaal? Interactie is kei belangrijk. Nee, dat is ook zo, maar ik was benieuwd, omdat ik toch ook hoor, dit doet er allemaal niet toe en het maakt allemaal niet uit. Maar er wordt toch wel goed gekeken naar een aantal criteria. Nou ja, en, je hebt ook een prijs voor de allerzaadste harmonie. En wat houdt daarin? Niet te veel gezopen. Heel slecht. Die eerste die van het podium afdondert, die krijgt die prijs. Maar dat kan dus nooit de eerste kapel zijn. Nee, Zijn- die die zijn hebben we nog- straks Ja, die gezien. wilden dat sterretje winnen. Er is een club die gewoon voor die prijs. Die gewoon voor de prijs. Maar die allereerste is Poepie Nuchter. Oh, oké. Dus ja, die gaat dan nooit winnen. Ja, beet. Ja? Ja. De loting is wel een ding, zeg maar. Want als ze als eerste moest, wordt het nog een ganse lange avond. Als die net zo goed zien in Treut als in Vesten, dan duurt er wel even vanavond dingen. Welk nummer is het? Aankleding is gekozen door de organiserende kampioenen van vorig jaar, de Koelemoeters, of de Kikkervusje. Nou ja, wie heet het ook, vandaar de hengeltjes. Ja, goed. En dit is 9. 9. En dit zal wat Treutelica zien. Nummer 1. Ian. Hoppakee. Hey. Lekker. De door zichzelf gedoopte Joekformatie Treutelica moet als eerste. Het is een enorme groep van 3 kapellen uit De Zwaar. notaris heeft het goedgekeurd. Dat betekent dat we zo kunnen beginnen. Ze hebben 50 muzikanten. 50! Want Waarom met zoveel? we zien gewoon gebeuren. En we zien gewoon gebeuren dat je met 18 man, wat we vorig jaar hadden in Oppicht, kom je niet meer tegenaan. We gaan samen sterk 1 Zwaapsblok. Eén Maar- zwamsblok. Dat is wel lekker, maar wie staat er dan voorop van die 3? Ja, wij zijn dirigent. Ja, eigenlijk allemaal gezamenlijk. We zijn met 50 dirigenten samen. Maken we 1 groot symfonieorkest voor het elke ZA. Hey, en bij de BCA mensen, hoeveel is zo'n Zate Hermaniekes concours eigenlijk belangrijk? Om de samenwerking op gang te brengen. De feestvreugde, maar bovenal de stemming in de vastelavondstijd. Want Zate Hermanieën en Joekskapelle hebben ze nodig om feest te maken. Ja, dat is een goeie. Kijk, we zijn de eerste dadelijk in de beurt. En dat zegt misschien iets over de prijsuitreiking. Maar je moet altijd een ambitie hebben. Zwamen voorop. Zwaar hem erop. Zet hem op, hè. Heel veel succes! Ja, dan wel. Maar Bart, als je dit hier allemaal Ja. ziet liggen,
er gaat wat gebeuren vanavond. Zeker. Kijk, elke zaterdag maar die heeft zijn eigen zeg maar, tafel waar hij zijn spulletjes op legt. Dus die koffers van die instrumenten en de jas en zo, weet je wel. En dat is de tijd. En die tijd die loopt terug. En je krijgt 11 minuten en als de tijd voorbij is, dan is de tijd is klaar. Maar 11 minuten en geen seconde meer. Ja, je mag wel doorspelen, maar dat doet niet meer mee met de jury, zeg maar. En onder het motto Zwaamen samen. Hij is terug, uitzwaamen. Trutelica! En dan gewoon zo, joh. Meer dan 50 instrumenten overgeet de vastelovens-knijters met een hard rock metal sausje. We verlaten even het getreut. Ik ben op de eerste zondagmorgen van het nieuwe jaar door mijn Brabantse vriendin uitgenodigd in een dorpscafé niet ver bij haar vandaan. En zo wie dat dan gaat, waar het dichtst bij woont, dat is vaak het Christel de Laatste. Hey! Dat wil ze nog hebben, hoor. Dat wil ze nog hebben. Bart, waar ben je? De Laat. Bartje. Ja, supergoed. Kom zitten, ik zit hier al, toch wel eventjes zo. Ja. Wat gaan we doen vandaag? Nou, we gaan vandaag naar een prinsenreceptie. Oh ja. Dat is hier gewoonte. Ja. Zeg maar, en vooral in mijn Rijstad gaan alle prinsen bij elkaar op bezoek. Ja, maar luister, dat doen ze bij ons ook. Kijk, gewoon een receptie. Je wordt prins, je hebt een receptie en je gaat als prins langs alle recepties. Ze gaan naar Ze houden elkaar een beetje van de straat zo. Nou ja, want hier zitten de fluiten... Hey, hoe heet jullie ook weer? De fluitenkruiters? Oh, de lindenfluiters, sorry. We zitten hier met de lindenfluiters. En die zijn dus uitgenodigd en die gaan ook naar die receptie. En ik dacht, hoe leuk is het nou als wij met hun die receptie even gaan bezoeken? Mogen we met ze mee dan? Zeker. Hoe gaan we daarheen? Nou, we hebben heel bijzonder vervoer, begreep ik. En? Ja, verrassing. Oh ja, de receptie wordt trouwens door die andere vereniging uit Erp georganiseerd. De Uilen van Empeldonk. En daar ligt inderdaad vlakbij mijn eigenste dorpje Schijndel. Dus ik ga straks vast en zeker bekenden tegenkomen. Maar eerst wijst Mels ons even nog fijntjes op de Empeldonkse rivaliteit. Hoe zit het dan precies? Want de vorst is hoger dan de prins. Ja, dus je hebt eigenlijk in de rangorde, de vorst is eigenlijk een koning, hè? Ja, omdat je bij jullie carnavalsvereniging hoort. Hey, wink, wink, wink. Ik begin hem terug te krijgen. Maar nu is er vanmiddag de prinsenreceptie. Ja. Prinsenreceptie. Maar hoeveel prinsen gaan er komen? Ik begreep 14. Dat zou zo, ja, minimaal denk ik. Die zijn allemaal uit mijn Rijstad. Mijn Rijstad, maar bijvoorbeeld ook uit de Maashorst komen ze en van Boekel en ooit van Gemert. Oh. Dat is zo net waar je mee bevriend bent, zeg maar. Je hebt altijd je standaard vereniging, hè? Dat is van de gemeente waar je eigenlijk altijd naartoe gaat. Maar je hebt ook bijvoorbeeld bevriende clubs. Kijk, onze club is leuk omdat wij hier, dat zijn bijna allemaal vrienden. Dat is eigenlijk een soort tweede vriendengroep. En het levert gewoon veel gezelligheid op en lekker samen uit, samen thuisgevoel. En samen met z'n allen een pilsje drinken. Wij hebben bijvoorbeeld ook met de luchtmacht. Prins de Nieuwste, zie je? Van Volkel. Ja, maar ik denk dat we er even uit moeten leggen naar jou, Bart. Ja. Want Volkel ligt hier eigenlijk tegenaan. En bij Volkel hebben we natuurlijk de legerbasis. Ja. Waar al die straaljagers, nou zijn er tegenwoordig nog meer herriemakers. Hoe heet die dingen die er nou overkomen? F-35, hè? Jezus, en die horen wij in Schendel, hè? Zo hard. Niet normaal, niet te filmen. Dat is echt ongelooflijk. Met carnaval maken wij altijd nog meer herrie. Ja? Nou, die decibellen wil ik wel een keer proberen langs elkaar te leggen. Dan gaan we er straks maar gezellig mee, dan willen we het meegaan. Hé, kom eens. Hier. Hey, moeten die limo zien? Moeten die limo zien? Dat is een woordgrap. Maar hoe lang of hoe kort de verplaatsing ook is, de eigen limo is stevast het passende vervoer. Met Luc achter het stuur, sirenes en discolichten aan, gaan we op naar de Uilen. Lang leven de
lang is het rijden eigenlijk? Hoe lang is het rijden? 3 minuten. Een paar honderd meter van de ene kroeg zijn we al bij de residentie van Sevi de Uilen. Oh, het erp, hoe gisteravond prins Thijs II is onthuld als een nieuwe prins. Oh, dat is wel leuk, hè? Hé, dat was wel een verrassing. Ja, de seksfilms in de limousine. Nee, die wilde ik niet aan. Oh, die mocht ik niet aan. Ja, we maken er nog eens wat mee. Het LKZH is inmiddels flink op stoom en de harmoniekes werden wie later, wie zater. Kom, Christel. Volgens mij is er een wc-concert aan de gang. Een wc-concert? Ja, kijk. Meneer mannen, kijk, een wc-concert. Oh, oh, oh. Nou, we gaan naar binnen. De prins is aan. Wat er gebeurt, ja kijk, hier wat hier gebeurt is een wc, dan galmt het lekker. Vroeger deden we dat ook al, met mijn vader hadden die wc-concertjes. Onder het plassen begeleidende spelen, zeg maar. Dat zijn wel bijzondere gewoontes. Daar naar binnen. En de chaos is hier inmiddels compleet als Kloete Koek aan het warm draaien is. Die hebben blijkbaar niet genoeg aan 11 minuten, maar ja, wat erin zit, moet eruit. En weet je wat mijn vader ook deed? Die speelde saxofoon. En deed hij alle kleppen dicht. En dan werd het bier zo voor erin en dronk hij het zo. Van een appelboom vallen geen perren. Ja, dat is waar. Ik heb jullie net op zien treden. En ik vond het echt super tof, maar vooral allemaal vrouwen. Ik zag girl power. En ik moet zeggen, jij voldoet al goed aan de titel Zate Hermeniekes. Zeker wel. Dus sluit ze niks over, hè? Nou, niet veel, nee. Zelfs het LKZH. Vond ik al jaren her. Geweldig, wie die Lu zat te truiten. En dan zie je de zweet soms van het gezicht aflopen. Als hij daar die 11 minuten zo te spelen. Geweldig is dat. Ja, Wat is er met dich dat zich al die carnavalzingers, die Vastelovzinger afgeest? ja ik ben met de Barcelona gemaakt. Gemaakt of geboren? Nee, gemaakt. Oké. Dus daar ben ik erin geperst geworden. Dat zit de Barcelona. Nou, heeft pap dit verteld wie dat gegangen is, of niet? Oh ja, 9 maanden later ben ik geboren. Oh, dan kun je ze zelf moeten. Doe durven vragen. Doe durven vragen. Nee, nooit durven vragen. Ik ken het niet meer, want ze zijn er niet meer. Maar Nee. Maar toen best al heel wat rondjes op de zon. Hè. Hoeveel rondjes hebben ze erop zitten al? ja, het is 74. 74. Werken, en 26. Op welke dag? Vastelovend dinsdag. Vastelovend is met zijn jurk. Ja. Geweldig. Maar één keer in de zoveel jaar. Dus dat zit gewoon in dich. En als ik 80 weer is het vastelovend maandag. En hebben ze er goed gereden? Ja, nee, toevallig wel. Ja, dan moest de planning, hè. Regeren is goed zijn, hè. En hoe belangrijk is deze wedstrijd? Gewoon leuk en gezellig. Het mag geen flikkeren. Gezelligheid. Oké. Een soort zielen. Wacht, dit vind ik bijzonder. Jullie doen aan de wedstrijd mee, maar je wilt eigenlijk liever niet winnen, want dan moet het volgend jaar organiseren. Ja, nee. Wij gunnen het heel graag iemand anders. Precies, tweede worden is mooi. Ja, top. Zeker niet meer. Ideaal. Of de zaadste. Dat is ook een optie. Of de gewone zaadste helemaal niet. Oh, de zaadste Hermanie. Jij bent goed op weg. Jij bent goed op weg. Ik kan je vertellen, niet alleen zij. Tik hem aan. Girl power.
naar de Hofkapel. Zijn jullie er klaar voor? Uilen en uilinnen. Helemaal uit... Ook in mijn vertrouwde omgeving raast de receptie door. Tussen komen en gaan van prinsengezelschappen en gevolg. Mark en ze spelen onder de Hofkapel de Knoersen. En terwijl de knoersen uit Uyen het podium hebben ingenomen, loop ik ineens mijn Scandelse buurman tegen het prinsenheerlijke lijf. Oh joh. Wacht even. Roeland, wacht even. Bartje, kom erbij. Dit is Roeland. Hallo Bart, hallo. Ken ik hem? Ja. Dag Bart. Hallo. Maar, Roeland, ik wil de prins ontmoeten. Ja, de prins. Dit is Jacques Maxwell. Haal Hij even komt de eraan, prins. hij komt Even voor jou. Roeland woont bij men in de straat. Dat is je buurman. Nou, 3-4 huizen verderop. Maar die heeft dus een spandoek over heel zijn huis. Want hij is Hofcommissaris. hofcommissaris. En wat is de hofcommissaris? Ja, dat moeten we Hij is vragen. eigenlijk degene die een beetje alles regelt. Maar wat Dus hij moet zorgen dat wij een beetje gelid blijven. Dus hij heeft een fluit wanneer wij moeten gaan, wanneer wij komen. Dus ja, en hij moet zorgen dat onze spullen, want wij nemen bij elke receptie een spelletje mee. En ja, het is een heel gedoe. Maar hoeveel recepties doen jullie? Ja, een stuk of, ja, heel mijn Rijksstad. Dus er zijn geloof ik 9 kernen waar wij naartoe moeten. En dat is erg druk in de man. En zijn dit de BVO'tjes voor in de bus? Juist, ja, maar we hebben in de bus hebben we ook nog wel minimaal, denk ik, ja, 100 blikken bier. Ja, dus, Oei, maar dus wij waar... komen nooit niks tekort. Maar waar ben jij? Want jij Ja, ik ben adjudant, ik ben adjudant. Adjudant. Ik ben een beetje de voetveeg van de prins. En ja, ik moet zeggen dat hij niks tekort komt, dat ik een beetje bier geef. En als hij naar de wc moet mee, zo, dat is een veren die Maar het is hier natuurlijk heel glad. Ga jij dan dadelijk jouw cape op de grond Ja, leggen? net. Zo Zodat ben hij ik, goed eroverheen kan lopen? Kijk, trots hier. Oh, vrouwentok. Hey. Dus dit is jouw... Dit is mijn volk! Dit is van ons, hè? We gaan op de foto. Prins Fotoke Vink. Helemaal goed. Wij en ook mijn schorsenborsters moeten door. Want binnen is intussen het podium bezet door de knoersen. Hun traditionele kantelpint staat opgesteld voor Thijs den Tweede. Dat doe je goed. We houden jullie droog en van binnen vochtig. Dus bereid je maar vast voor. Je krijgt 1 poging om de pitcher erin te hangen. Om te zorgen dat die zo maximaal horizontaal komt. Dat moet dan als tegengewicht van de mooie verk aan deze kant zijn. Oh, ja, er wordt lekker gedronken, er wordt genoten van het bier. Ja, ik zie het. Oh, gaan we het al doen? Gaan we het al doen? Oh, hij gaat proberen, hij gaat hangen. Ja, laat hem los. Nou, dit is mooi wat hier gebeurt. 38. Ah, dat zit in een prima score. En dan is het de beurt aan de lindenfluiters om de prins van de uilen uit hetzelfde Empeldonk feestelijk te roosten. De lindenfluiters. Ja, maar dit is een ongeschreven regel dat de organiserende vereniging een beetje door de mangel wordt geholpen. Zo neemt elke vereniging bijvoorbeeld een spel met, vaak met drank, zodat de kerstverse prins een proef van bekwaamheid aflegt. Uilen en uilinnen of lindenfluiters en lindenfluiterinnetjes. Goedemiddag! Thijs, we hebben gisteren een gruwelijk mooie onthulling gehad. Nick, Mark, ook gefeliciteerd. Maar wij hebben Omroep Brabant meegekregen. Hier, zie je? Christel, daar zit ze. Je kent het er niet op de trap. En ik heb nou zoveel gezopen Thijs. Oh, ik wou zeggen, godsamme Thijs. Christel, wilde jij ook nog komen feliciteren? Want ik dacht eigenlijk dat jij met ons naar boven kwam. Kijk, en dan krijgen we dat kwartier handig vol. En omdat het toch een beetje inkak op het podium, reup Lepe Lucie van de lindenfluiters de hulptroep. Dag ook even gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Wacht even, we moeten even één ding moeten we even rechtzetten. Wij zijn hier namens Omroep Brabant, maar ook namens L1. Want dit is Bart, dat is mijn maat. Maar Bart en ik willen jou enorm feliciteren. Zelden zo'n knappe prins gezien als jou. Het is ongelooflijk. Christel, met jouw ogen is in ieder geval niks mis. Zo is het. Proficiat. Christel, bedankt voor deze ontzettend mooie woorden. Had ik ook wel verwacht. Nou,
kijk eens, we hebben nog een cadeautje. Het is cadeautjes en mee op rot, of wat? Dat is namens de Lindenfluiters, omdat zij vinden dat jij, ja, je zit net iets onder hun vorst, maar voor de rest ben je de beste tot nu toe. Hier heb ik niks aan toe te voegen. Tada, tada, tada. Maak nog mannen. Je ziet hier voor de namen van de kapellen, dus dan zou dit de volgorde zien zo wie dat er staat. Ja. Op zussen dat de winnaar eigenlijk redelijk afgetekend is. Wie groot is het verschil tussen 1 en 2? Dat is 416 en 373. Bij het kampioenschap zit het juryberaad er inmiddels op en is het tijd voor het eremetaal. We hebben nog één prijs voordat we dadelijk naar de top 3 gaan. Voor misschien wel de meest begeerde, de meest befaamde prijs van vanavond. De zaadste harmonie. Ja, ik denk terecht gewonnen. Sowieso de naam. Het is dus de Kloete Kook. Ja, hoe staan we voor? Kloete, kloete, kook. Kloete, kook, kloete, kook, kloete, kook. Kloete, kloete, kook. De jury is eruit, Tim. Ja, dames en heren. Ik ga even bekendmaken wie de derde prijs gewonnen heeft voor het Limburgs kampioenschap. De Zaadharmoniekes. Trut Tanneka! Met 50 man stonden ze op de bühne. Trut Tanneka! Maar er waren er ene, het allerbeste. Maar er is één groep die zich een jaar lang Limburgs kampioen mocht nemen. Nuchter vertrag! Ja, de engel en de duivel. En ook al is het allemaal voor de joeks, aan de Blieshop is af te lezen dat ze de titel met trots gaan dragen. Alle kapellen bedanken voor het meedoen. Wat heb je het geweldig gedaan. En een groot applaus voor alle kapellen! Oh, hoe vond je de winnaar? Hè? Hoe je de winnaar? Hoe je de winnaar vond? Oh ja, dat was een wedstrijd. Ja, het was een wedstrijd, ja. De organisatie heeft van denk ik kosten en moeite gespaard. Heb je wel een beetje van de entourage meegekregen? Zeker, kijk daar. Vuurtoren. Och,